Jonathan, waar zijn we nu? Stadion Dinghuis. Stadion Dinghuis. Nice. Goeie, heb je veel geleerd vandaag? Ja, gewoon rustig chill. Nou, vertel. Ja, ik weet niet echt meer wat vandaag hebben gedaan. Speurtocht. Kerkenspeurtocht. Bellen, vertel. Het was heel leuk. We zijn in een heleboel kerken geweest. Helemaal aan de zijkant van de stad. Toen mochten we lekker teruglopen. Op Zoutenaar. Hallo! Zijn. We pakken dan de koffers en de tassen en gaan het klooster in. En die zetten we weg. Je krijgt daar aanwijzingen waar dat kan. Haal even uit je koffer wat je denkt nodig te hebben voor eten, ik weet niet wat. Even wat kleding die je aan kan doen voor als je een heilige plek betreedt. Ik wel. Met daar naartoe met het aqueduct, de Palatijn, de residentie van de keizer, het allermooiste gebouw in Europa. Blij met de burger van Castor en Pollux. Dan zie je recht vooruit de kuppel van onze kerk. Jullie zijn gearriveerd hier in het centrum van Rome en jullie zijn vanaf dit moment, indien jullie het willen, te gast in een klooster. Jesus keeps us.
tree down. Jesus, he keeps the knee down. Jesus, he keeps the noise down. I've cried, I've died. Oh, I've slept until noon, and I've laughed, and I've sighed. I know that here I've sung before. Oh, here I've sung before. I know that I've sung before. Here I've sung before. There is nothing we can't do. Now we're in reach of the moon, and we'll feel the power, 'cause the world is a show. All the best wel, en ik vind het echt een geweldig idee, maar het is een beetje, ik ga geen 25 euro betalen voor dat. Oh jongens! Here's a blueprint of the sun, hand it out to everyone, so the world can shine. There is nothing we can't do, now we're in reach of the moon.
Arm. Ja. Die andere beweging. Ja, heel goed. Ik denk dat het kan. Ja, je moet uitleggen. Wie zegt nou, dit is een toevallig, maar ik vind het wel mooi. Wie vindt het mooi van? When I was a little baby, mama's boy, no one could save me. From those kids at school, they would bully, they would tease, they would taunt me, haunt me. You're such a pretty boy, you're such a pretty boy, you're such a pretty boy. Such a pretty boy. Fear, I grew up so scared. The Bible bell, redneck lifestyle. Nou, ik kan het wel zien hoor. Wat? Ik kan het wel zien. Ja, en die armen. In de film zie je het zeker goed, kijk. Where's my seat? Where's my champagne? Champagne, I'm such a pretty boy. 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 Heaven knows the lengths I go to please them. Hotels were closed and the airport was clean. I was stranded alone in my southwest dream. Hotels were closed and the
was dat? Ja, bijzonder. Ook heel mooi. Ja, ja mooi. Ja, is wel ja, indrukwekkend, hè? Mooi ook. Ja. Ja, mooie zalen met landschap. Ja. Wel heel sterk, hè? Dus je houdt hem, ja, dus je houdt hem voortaan erin. Je houdt hem in het programma. Ja, voor mij mag hij de subieten vervangen. Ja, voor mij ook. Direct. Zeg het verder vertellen. Nee, vertel. Don't, honey, don't go away. No, no, don't you hear, don't you hear what I say, give me time, I'm gonna make your love as strong as mine, but I know wrong wasn't real than a day. Now you know that I love you, dear, with all my heart. I know that you didn't love me from the start, but I planted a little seed in your heart, I know, and it just needs time to grow. Baby, don't, honey, don't go away. No, no, don't you hear, don't you hear what I say, give me time, I'm gonna make your love as strong as mine, but I know wrong wasn't real than a day. Listen to me, honey, now. How would Romeo feel if this Juliet had turned down his advances and played hard to get? He wouldn't have let this bother him, this I know, because where there's life, there's hope. Oh, baby, don't go away. No, no. Don't you hear now? Don't you hear now? What I say, give me time, I'm gonna make your love as strong as mine, but I know wrong wasn't real than a day, don't you hear me telling you that wrong wasn't real than a day, don't you realize. It's 12 o'clock. The party is over. It's time to say Cinque, quattro, tre, due, uno. Fuck! Partito! You'll stay right here, so very dear, you and my tradities moet je hoog houden. Fotootje. Ja,
Wissel. Agostino Chigi, die liet hier deze villa bouwen. Let's go. You know you got a lot to do. Let's go. And everything depends on you. Hey girls, hey girls. Can't you come over, watch a movie with your friends now? Oh, or will you fly away before we see the end now? The signal in the sky, oh, that's when you know that you have to fly, oh. Ik vind dat ik niet goed heb opgehouden. Oh, ga je nu goed opletten? Ja, zet hem op. Hij heeft nooit met zijn vrouw hier gewoond, maar wel met zijn courtisane, Postie de Imperia. Let's go. And everything depends on you.
Gewoon een film, hè? Het staat er aan het monument te maken. Zeldzaam, ik heb wel een de winnende groep ben ik aan het filmen, denk ik. This is Yeah, Mr. Bloom. Dropping knowledge about Rome. Check it. The Roman Empire, mighty strong in power, finally gave in as it succumbed in the last hour. But thankfully the legacy of ancient Rome prevails. Art and law and architecture, all that Romans hails. The ancient world is gone, now time for the Middle Ages. Rome was so magnificent, but history's turning pages. You see, they couldn't find a way to stay completely stable. The leaders were corrupt, the military unable. In 330 CE, the capital, Constantinople, became the new headquarters, so the empire was hopeful. But soon Germanic... Yo, onderzoeker? Ja, ik heb dus mijn stadsgisting mee. Oh, dus dan houdt het op. Anders dan kom je er niet uit zonder die nummers. Ik heb hem voor je. Oh. Wil je hebben? Ja, heel graag. Vracht van Rome dus. Oh, dat is daar bij de Curia, hè? Ja. The great empire, Rome, legacy spreads like fire. So much invented, so much achieved. Can you see how Rome affects your society? Rome, Rome, city of the great empire. Rome, legacy spreads like fire. So much invented, so much achieved. Can you see how Rome affects your society? Let's start with the art, cause it flows from the heart. Murals, mosaics, and frescoes played a part. The Romans were gifted at making lifelike statues. As if 3D character was staring right at you. Roman style was borrowed from the Greeks who came before them, and all throughout the ages still nobody can ignore them. Painters and sculptors carry the Roman contribution. The USA has Roman art in every institution. We come now to Roman architecture and engineering. These accomplishments during their time no one was nearing. Vaults and domes and cathedrals were splendid in appearance. The building firm and strong created a vast amount of clearance. The grand style of Romans has inspired many architects. They know the perfection reached by Rome was really hard to get. Still in the US you see the Roman imitations. The capital building serves as a symbol of the nation.
Dat kan echt gewoon niet. Ja, ze zitten gewoon de hele tijd op jullie te wachten. Just an altar boy till I lost my way. I signed up for the war to see who I could save. Oh, but baby, I'm back on the street. My face a little longer, my mind on repeat. As a saint, darkness was my enemy, the dark was my friend. I was a connoisseur with my own blend. We zijn net in de Sint-Pieter geweest. En hij is nu gesloten, dus daardoor kunnen we nu niet bovenop de koepel. Ja. Zijn we boos of zijn we boos? We zijn heel boos. Ja, zie je? Fucking planning. Niet goed geregeld, hè? Wat een blooper, Maurik en Nico en Paulien. Wat een blooper. The light fell on my face, I began to moan. 6 billion people in the world, I sleep alone. Guilty as a saint. Yeah. Guilty as a senator. Guilty as a judge. Sorry, I couldn't be the man I never was. Nou, wat is jouw commentaar op Sint-Pieter? Mirte heeft gewonnen! Keurig! Ja. Hoe gaat het? Ben je klaar voor, Nico? Dankjewel. Voor de strijd. Wie zijn dit soort types? Ik bedoel... De vrienden zijn aangekomen. Is dat het? Jullie zijn gewoon de hele tijd bezig. Is dat jullie type? Jullie type? Gewoon, eentjes kan je wel winnen, Nico. Surveillerend in Milaan, fashion liegen dressed. Bouw mijn uniform, je no fiets, het is aan de vest. Custom made money. Sarah, ga je winnen? Shut up. Ga je winnen? Nee, gaat niet winnen. Wij gaan winnen. Natuurlijk niet. Doet hij eens mee? Oh, daar. De witte Wiz Khalifa. Geen kanker moe bereik, maar toch de houding van een diva. Media geil. Ik wil in roddelblaren zwengelen. Ik liet tranen bij de dood van Joop van Dellingen. Wil gevolgd worden door paparazzi. Oh, dat is niet het gewenste antwoord op dit moment, geloof ik. Oh, minder. Ik zie wel mogelijkheden. Ze hebben hem niet in de gaten dat ik gewoon geen score die bal krijg, maar ik krijg die bal niet. Let maar op, kom zo, daar. 30ste miljonair, dat is de plan. Heb dan een villa met wat bitches, ergo's in Japan. En willen ze niet diepen en een nachtje overslaan. Dan neuk ik me op naar span van Jordina. Paparazzi, ze willen me schieten. Zie mezelf terug en dan is het weer genieten. Zie je zo goed daar, van top tot teen. Maar wat de drum doet, is die brakka van Balmain. Brakka, brakka, brakka van Balmain. Brakka, brakka, brakka van Balmain. Wat de drum doet, is die brakka van Balmain. Brakka, brakka.
brakka, brakka van mama. Ik heb een droom en die is doodziek. Oh, heb je iets gezien? Niet. Nou kijk, als we inzoomen hier, ziet u gele drankjes bij de docenten staan. Dus het is overduidelijk. Ja, we hebben een blaastest bij ons. Dus jullie mogen straks even gaan blazen. Oké. Wat vind je? Ja, ik ben helemaal geen vraag. Echt geweldig. Ziet altijd goed uit. Altijd goed. Jij ook. Moord en Amersfoort. Hey, schitterende omgeving hier. Wat zitten we? Ja, het is echt. Aan die kant kijken. Die kant. Ja, dit is nog beter dan. Dit is de krater, hè? Zie je. En de baai van Capri. Capri. Baai van Napels. Schitterend. Schitterend. Oh, we moeten nog verder, hè? Daar gaan we. Mooi, hè? Goeiedag. Van de hey, bril is af. Krater van de eigenlijke Denk. Vulkaan. De Vesuvius, we zitten dus nu op 1281 meter hoog gelopen. En in 79 na Christus was hij waarschijnlijk een stukje hoger dan nu. Maar als je hebt opgelet uit de bus toen we hier omhoog reden, dan zag je dat we een tijdje langs een bergkam reden terwijl we hier omhoog slingerden. Een nogal rotsige bergkam met bos erop. Dat was de helling van de oorspronkelijke berg, de Monte Somma, die eigenlijk in een halve cirkel hier omheen ligt. We zitten dus op een kegel in een caldera. En die berg, die is 30.000 jaar geleden uit elkaar geklapt.
10 kilometer onder onze voeten zit een hele grote kamer in de aardkorst. Een magmakamer. Die vult zich langzaam met magma. Dat betekent dat die druk zich onderin, 10 kilometer hieronder, die bouwt zich op. Al 70 jaar lang. Hij is er echt wel weer eens aan toe. Stort dat in. 200 kilometer per uur raast dat de hellingen af. 800 graden Celsius. Alles wordt verzengd. En dat, daar kun je niet weg voor rennen. Dus ren weg zolang dat nog kan. Hi. Hallo. Hallo. Hij zit hier bij de krater. Ja. Leuk hoor. Ja. Kan je een beetje op je ja, dan ben je gauw weer klaar trouwens. Je hebt wel eens uitgezocht. Ik love you. Maybe it's just a way that God made me stay. Hey, is deze weg? Weinig uitzicht. Weinig uitzicht. Maar dit is leuk. Maybe it's just a way that God made me this day. Ja. Elke dag pizza. Okay. Alsjeblieft. Ouders. Ouders. Ja, nog een boodschap? Dat ik heel veel zin heb in boerenkool. Want ik heb helemaal genoeg van al het Italiaanse eten. Eén voor Vesuvius, Piazza Navona, Pantheon, de termen van Diocletianus, Palazzo Massimo. Oh ja, het is heel leuk. Ja, ik amuseer me wel, jongen. Het is heel mooi. Mooi, hè? Benny? Caravaggio, allebei mooi. En nu gaan we voetballen. Fantastisch. Ja, wat ik wel leuk vond was die Aziatische vrouw die goed kotsen. Felicitai. Zo, oh, oh, oh. En wat zeggen jullie dan? Dankjewel. Dankjewel. Paulien, rustig. Beetje hier. Tof. Tof, hè? Film. Zeg wel het leukste van deze hele week. Leuk, hè? Dat was eigenlijk alles wel leuk. Vooral om te zien als je dingen leert, dat je dan je komt en alles herkent. Wat? Hoe is het nou? Ja. Je ook een beetje doof en verder? Ik heb het leukste plaatje ooit in mijn leven gezien. Wat? Geschilderd boven in een kerk. Huh? Wat was het? Het was een man, ja, in die, in, ja. Moet je laten zien? Ja, ik laat het wel even zien. Laat het wel gewoon even zien. Alles. Christina, et cetera. En wat vind je hier nou leuk aan precies dit? Waar aan Christina? Ja, dat is niet kan. Dit is de heldin van Anne-Marie Antoinette. Hun heldin is mijn heldin, dat begrijp ik. Hey! Willemijn en Eva, camera vrouwen. Werkelijk waar. Ik ben zo vaak in Rome geweest, met jou. Het enige waar jij... gewoon nooit getoond. Het enige waar jij in geïnteresseerd bent, is ijs van Giolitti. Ziet er mooi uit, man. Oh, we midden op de Rome film. Oh, dat is wel gelukt. Ja, hallo, met gek. Ik bel voor niks, want niemand zit in de boom. Nou, ik vind het een erg leuke grap, Meert. Wat wil je zeggen tegen de camera? Hallo. Dat ik wat ik zie dit. Ja. Hallo. Dit was ooit natuurlijk een prachtig stadion. Ja. Voor sport en zo. Dat is leuk. Wauw, man. Mooi, hè? Het ging net goed, of niet? Helemaal niet goed. Ze staat er ook op. Ik zag het. Dat paparazzi. Ze willen me schieten. Zie mezelf terug en dan is het weer genieten. Zie er zo goed uit.
van top tot teen. Maar wat het hem doet, is de brakka van Malmeen. Brakka, brakka, brakka van Malmeen. Brakka, brakka, brakka van Malmeen. Brakka, brakka, brakka van Malmeen. Ik heb een droom en die is doodziek. Ik wil gaan trouwen in de Hermes boutique. Een goed excuus voor alles te jatten en op te donderen. Maar het ja-woord, dat heeft nooit plaatsgevonden. Ik heb haar hart gebroken. Ja, ja. None stops you from trying to lose your love, to find your silver lining. You left my side, 'cause mother lets you run and hide. And even from afar I hear you crying. Let me out of this cage before I swell up with rage. Let me sing to old age before I'm done. Let me shout to the skies that I'm too young to die, and that fate will never stop me from trying. Dream and lift those ties unbound. I, a quest for peace that, a hopeless search for sweet release. You found your feet, but now they only run to meet a hope that's hanging loosely was your crying. Let me out of this cage, for I swear. Let me sing to old age, for I'm done. Let me shout to the skies that I'm too young to die, and that fate will never stop me trying. Mother lets you run and hide, 'cause wisdom knows the eyes through which you cry.